maken, hoewel semantisch misschien wel. Maar ik denk wat ik veel meer heb geleerd op de circusschool is eigenlijk de discipline. Dus de circusschool was 3, soms 5 keer per week moesten we ook optreden. En dan gingen we in een busje ergens naar een bedrijfsfeest en dan ging iemand goochelen en iemand anders ging over een draad lopen. En jij stond er met de zevenballen. En ik moest dan leren of op stelten lopen of op een eenwieler rijden. Ja, en dan deden we een soort show. En dat was, ja, daar ging dat. Die discipline, daar leer je veel van, zeg je. Ja, dus die discipline was oké. Dus letterlijk op een gegeven moment was mijn buurjongetje overleden, een ongeluk. En die begrafenis was, dus mijn moeder belde de circusschool en zei, Boris kan er niet bij zijn. En toen zei die directeur van de circusschool, die zei keihard, nee, de show must go on. Dus ik verwachtte hem gewoon op tijd bij de bus. Wat voor les was dat? Het was geen les, dat was een optreden. Maar wat voor les was dat voor jou die je daaruit leerde? Want je hebt het over discipline. Nou, het interessante is dat ik ben wel gegaan, ik heb dat optreden gedaan. En ik heb daarna geregeld dat ik in ieder geval nog eventjes bij de het ging vooral om het afscheid nemen. Dus hij lag opgebaard en daar kon ik dan niet bij zijn. En toen ik 's avonds later hadden ze het nog even opengehouden, zodat ik nog afscheid van mijn vriend kon nemen. En het opmerkelijk was dat mijn moeder die zei, oké, nou ja, ik denk, jij moet zelf die keuze maken wat je wil. En toen heb ik het zo geregeld. En dat was wel, ja, die discipline van de show must go on. Ik denk, die heb ik wel enorm in me zitten. En die heb je ook wel echt nodig als ondernemer. Dat je, ja, niemand zegt je moet nu uit je bed, want je bedrijf, dat doe je allemaal zelf. Dus ik heb, ja, bij mij gaat de show altijd door. Ik heb nooit het gevoel dat er een excuus is wat belangrijk genoeg is om iets niet te doen als ik helemaal heb besloten het wel te doen. Ja. Want misschien zitten mensen nu te luisteren en denken, we hebben nu al heel lang over jong leren. Toch even dan fast forward, we gaan door je leven heen. Je hebt een internetbedrijf op een gegeven moment opgericht, V3. En later The Next Web. Daar ben je bij allebei succesvol geweest. Zeer succesvol, dat maakt je ook vermogend. Vandaar dat je hier in deze serie zit. Deze reeks van mensen die hier voorbij komen. Laten we naar het eerste bedrijf kijken. Dat was dus een internetbedrijf, V3. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Het is alweer een poos geleden. Heel lang geleden, ja. Dus in die tijd waren mensen homepages aan het maken. En die hadden altijd hele lange, moeilijk te onthouden adressen. Dus accessfor.nl/users/tilde_Boris5. Want er waren al 4 Boris of wat. Weet je wel, zo. En je kon een eigen domeinnaam kopen, maar die was duur. En die moest je dan hosten. Dat was nog duurder. Dus als mensen een eigen domeinnaam, ja, dat was echt $100 per maand. Ik heb toen iemand gevonden, Tonga, uit AIA Tonga. En die hadden de domeinlicentie.tl. Dus zoals Nederland.nl heeft, zo Frankrijk FR. Maar die zijn TO. En dat is ook een Engels woordje. En er staan er surf.to en travel.to en go.to, allemaal geregistreerd. Ja. En dan kon je dan naartoe en dan kon je aanvragen, oké, ik wil surf to de Bahamas of listen to my music. Zo. En die redirecte ik dan naar dat lange adres. En dat gaf ik gratis weg. Dus na een jaar hadden we zo'n 1 miljoen gebruikers, zoiets. En die hadden dan gemiddeld 4 bezoekers per dag per adres. Dus dan 4 miljoen van die redirects. En op iedere redirect lieten we een pop-up zien met een grote reclame. Wat natuurlijk verschrikkelijk was. Maar goed, dat was voor de days. Ja. Dat is voor de days, ja. Dus dat was, en nu klinkt misschien dus... En voor die 4 miljoen bezoekers verdien je per keer een x aantal, een kleine bedrag. Ja, dus waar heeft het over dan? Wat was dat in die tijd? Nou, dat zou ik niet eens meer weten. We waren wel goed winstgevend, maar het was allemaal ook heel klein nog. Hè. Het internet was nog heel klein en met die miljoenen stonden we echt in de top van de wereld qua internetverkeer. Maar goed, het enige wat we deden was dat doorgeven. Ja. Natuurlijk. Het klinkt als eigenlijk gewoon, dus je had een idee. Ja. En je had het net over die discipline waarmee je begon. Waar staat hem hier de discipline in? Want het klinkt als een gat in de markt zien, daarop inspelen, maar dan loopt het ook vanzelf ergens. Ja, dus ik denk dat is dan misschien de tweede opleiding, de kunstacademie. Is, wat je daar leert is eigenlijk de slogan van Apple, Think Different. Dat je eigenlijk overal anders naar kijkt. En dat is wel wat mensen opgevallen altijd. Dat ik zag dan dat Tonga-verhaal en ik dacht, ik ga dat gewoon doen. Maar andere mensen dan misschien dachten, oh ja, maar kan ik dat wel doen? Is niet iemand anders aan het doen? Is het niet te moeilijk om het te doen? Is het technisch? Is er vraag voor? Weet je wel? En ik was dan toch, nou ja, misschien net misschien zelfs bijna een soort arrogantie is het, hè? Dat je denkt, nou, ik ga het gewoon doen. En die houdt me tegen. En dat je het dan ook gaat doen. Ja. Hoe oud was je toen? Ik denk 27 jaar. Jeugdig over
Ja, dat viel nog wel mee hoor. Dus ik verkocht het, volgens mij was inderdaad mijn vermogen was 7 miljoen gulden. En dat lijkt heel veel, maar daar was 6,2 miljoen was in aandelen. En die mocht ik 2 jaar niet verkopen. En er was 800.000 daarvan was in guldens. En dat is wel veel geld natuurlijk. Maar tegelijkertijd, ik had toen al 3 jaar heel hard gewerkt en eigenlijk niks verdiend. Dus dat zou je kunnen zeggen met terugwerkende kracht. En daar heb ik daarna misschien nog wel 5, 6, 7 jaar ook weer van geleefd. Dus ik heb het eigenlijk netjes uitgesmeerd. Ja. En mijn hoop was natuurlijk wel dat die aandelen ontzettend veel meer waard zouden worden. Ja, en dat werden ze ook. Ja, dus we kregen ze. Ik weet nog dat we kregen ze en toen was de koers wel al in de euro's. En de opening was €19,80. Daar kregen we onze aandelen op. Ja. Ik weet niet meer hoeveel, maar heel veel, honderdduizenden aandelen. En toen steeg die naar €34. Dus dat is een soort 2 keer zo rijk op papier. En toen zat ik op 10, uiteindelijk inderdaad 22. Dus toen was voor mij dus een beetje de perceptie van ik heb niet veel verstand van aandelen, maar dit kennelijk hoort er ook uit dat dan heel omlaag. Ja, gewoon maar geduldig blijven zitten. Maar op een gegeven moment ging het toch meer omlaag. Wat is dit nou? Totdat het echt helemaal zakte naar bijna niks. En op een gegeven moment natuurlijk wel af en toe verkocht is wat. Maar toen mogen we dan toch weer over? Ja, en dat was dan wat grappig. Je hebt zo'n mopje van dat iemand naar de bank gaat en zegt: hey, ik heb een bedrijf, kom je de aandelen kopen? En dan zegt hij: koop je aandelen, gaat de koers een beetje omhoog. Dan zegt hij: oh, de koers omhoog, koop maar bij. En dan gaat de koers weer een beetje omhoog. En dan op een gegeven moment zegt hij: hey, ik koop allemaal aandelen. En dan zegt de bank: aan wie? Ja. Dan zegt de enige die koos. Ja, ik had op een gegeven moment zoveel aandelen. En ik tegen de bank zei: kan ik niet mijn aandelen verkopen? En dan zegt ja, Aan wie? aan wie? Ja, het zakt alleen maar. Als je nu al die aandelen doet, dan zit je in de koers. Ik had 20 of 30 keer zoveel aandelen als ik per dag in totaal van handels. Dus Dat hadden we moeten dumpen. Dus dat was een crash course in aandelen. En dus ging je door, want je had dus dat eerste bedrijf V3, nou dat kende dan zo'n verloop. Ik ging sowieso door hoor. Het is niet zo dat ik wilde stoppen. Dat geen motivatie vond dat in die aandelenkoersen? Nee, eigenlijk zeg maar op het moment dat ik mijn bedrijf verkocht, ik ben denk ik misschien wel even op vakantie gegaan, 2 weken, maar ik was nog steeds gewoon super enthousiast over de kansen van internet. En ik dacht meer, ik ga nu veel meer doen. Ik ben ook meteen nieuwe bedrijven gestart, ik bleef dingen bouwen. Dus ik heb volgens mij geen seconde stilgezeten. Nee, want toen kwam dus de Next Web. Nee, daartussen had ik nog Huppel. Dat was de eerste wifi hotspot. Ja, van hotspots die uiteindelijk overgingen in KPN, hè? Klopt, Ja. KPN. Ja. Dat hoofdstuk wil ik met je overslaan, want ik weet niet hoe dat ging met de Next Web. Ja. Dat is een tip. Ik wil veel BNR luisteraars soms kennen, dat is een bekende naam.
te weinig geld maakt ongelukkig. En dan is er een kleine bandbreedte waarin je het vermogen hebt om gelukkig te worden. Daarna maakt het eigenlijk niet meer zoveel uit. Het is het 70.000 euro. Iets, ja, het gaat in het verschillende land, maar het is zoiets. Ja. Dus als je dat verdient, dan... en ik heb dat, dus mijn antwoord zou zijn eigenlijk dat geld vooral versterkt hoe je in het leven staat. En ik ken mensen die rijk zijn geworden en die waren altijd dan een soort cynische rotzakken of erger geworden. Maar dat levensgenieten is dat versterkt. Ja, dat is mijn ervaring. En als je levensgenieter bent, word je misschien wel een grotere. Ja, want dan is er nogal wat van te genieten. Hè? Dat was slechts veel meer binnen handbereik. Ja. Zie je jezelf als een vermogen had? Ja, dat is een discussie die ik regelmatig heb met mijn gezin. Dat is wel grappig, ja. Omdat we hadden het over iemand en toen zei mijn dochter, is hij rijk? Dus nee, hij is niet rijk, maar hij verdient wel veel. Oké, en wat is het verschil tussen die twee vroeg jouw dochter toe? Precies, ja, en daar discussiëren we nog steeds over. Dus ik zei, ja, oud is je dochter? Ze is nu 19. En Wat is het verschil tussen die twee? Hoe zou je het omschrijven? nou ja, iemand die veel verdient, maar niet veel